Gut, wir gehen über zu unserer Botschaft. Ja, wir dort übergehen, werden wir noch zu beten. Koennte Frau, der Hauptnäger zum Beten. Vader Gott, vi stående van de ferdig en vi danker dig for hvad du best. Vi danker dig for hvad du des for ons. Ik dank dig her for zoals vi van de gezongen har. Hvor dine Güte over ons is, oder mank ons is. Ik dank dig her dat in dit leven vi ons zijn vrij voor hvad du best. Wat du voor ons stes. Maar ook veel dollar nog kunnen in de toekomst kijken. En vrije ons voor wat u wordt doen en wat u wordt zenden te ons in de toekomst. Ik bid van jou, red te ons. Red te ons door deze boodschap. En ik bid dat het in mijn hart onscheren en andere meedragen naar dien welhem. Ik bid ze staat voor ons allen. Ik bid Heer dat ik niet weer im stich staan, maar dat u wordt zijn van jou vrijreden. En Jezus zijn naam bid we dit. Amen. De boodschappen van Deo, ja, ik kan de boodschappen ingaan, of in ons timer, dan jank het mij juntmal wat te vrouw. Wer van junt heeft irgendwat aan zich, en weder zo als die zit, of bloos zo als die best, wat du was gleiche, wanneer het anders wordt. Kan ik maar zijn, heeft irgendwer zo wat staat aan zich. Oké, een paar stek ha. Wer wil moet leggen te zeggen, wat is dat wat u wilt leggen van het anders weer? Nu is het vielleicht een beetje persoonlijk, maar we willen een beetje horen. Wat wilt u änderen, want u kunt wat änderen aan die, wat moet dat zijn? So. Oké, dat is einer, die moet gleich maar je hoor op kop te hebben. Dat is ook niks met alles. Goed, dit heeft dan zijn omvang. Wat hast u aan die wat u wilt leggen van het anders weer? Du is gleich van die leichte redekus. Dankzij, dat is een goede ding te zeggen. Hier weer somebody else. Moet iedereen kus positieve gedanken hebben. Oké? Wat hebben we nog? Wat moest u gleich anders te hebben? Oké, so du hast wat du hast gekregen, dat heeft al geänderd. Dat is gelijk te heren. Want dat geeft nu de nächste vraag. So wat hast du aan die, wat du van jou al beter hast, als du mal hast? Irgendwas, entweder zoals die zit, of zoals du die feils, of zo als du denken is. Wer van jullie kan van reden, dat irgendwas is van jou al een schoof beter, als het mal weer? Nu hebben we alle zeggen, hoor je, nu hebben we alle veel te zeggen, maar nu ziet Dries. Wer van jullie kan, nou ja, ik wil alle een hand opheven, dat ik heb wat aan mij, dat is van jou al beter als het mal weer. Het wordt zo zijn, wat niet zo weer. Maar dan, wer heeft me wat te zeggen, wat is van jou al beter als het weer? En weder zoals die zit, of zoals du die feils, of bloos zoals du best. Oké, goed. So, we hebben wat overstonden. Ja, we hebben de broeder zei, heeft niet zo'n grote probleem als ze moet houden. So, dat maakt het leven beter. Ergens zegt wat, is van jou wat beter als het moet weer. Oké. En trouble brengt, dan steeg mij zo diep in lachen als het moet zijn. Dat is een goede ding. Wat hebben we nog? Wat zegt u? Oké.
En zei ik, je danken. Dus broeder, dem is dat goed zoals am zit. Zie dat merkt de mens al voets vrij. En ook, ja, we kunnen beter je danken denken als we moeten. Even een wat wil zeggen. Vielleicht heeft mij dat plötzlich geloten. Wat is van jou beter als het moet werden? Kijk, in tijd worden we lijst dat alles van nu doen. Dat is een groot ding. Dat is dan heel veel wat zei je beter het. Goed, je kan er nog meer door bieden van reden, wat alle je beter het hebben, of wat je wenste van een betere tijd. Zo, en die vrouw je dacht, wat moest u gelijk van anders weer als het is? Je know, die dingen die, wat evident zijn, dat weer een beetje wat ik heb berekend, wat we worden van heren. Ik had het mij allemaal voor je gevraagd. Ik met mezelf tot veel vrouw. En dan is er een cadeau, want we zeiden. Einer zegt, hij wenst dat am leid anders, niet? Zo, ik ga het vertrouwen te dem broeder, dat door je hem dat leven nog schijnt, niet? Maar zo staat wordt wie meest immer. Dus in werkelijkheid, dus een oorzaak waarom we 's morgens naar hem spelen en kijken wel, ja, wie uit dem huis komen zijn, wanneer er irgendwas te verbeteren heeft, dan doen we er wat met. We gaan er niet doorheen en zeggen, dat is alle een sarakap en dat is elkaar kan doen. Nee, we änderen dat traag omdat het wat beter is. Zo wie als mensen zijn en langer en denkt wat je zonnen, dat we willen dat op het pas te hebben. En in werkelijkheid, wanneer een mens eenmaal niet meer zo staat denken, dan is het wat anders. Maar dan hebben we over nog alle zo'n dingen en ons, die checken we hem spelen en dat heeft nu niet meer met hoor of met gries of rein te doen, maar dat heeft met dingen te doen zoals we zijn, of wie we zijn. En dan checken we niet unbedingt om speel, dat we even bloos alleen in die strijd, dat we onszelf bezinnen, of we doen om je danken ons bezinnen, en dan zijn we door verschillende wat we niet gleich doen. En we gleichen dat werkelijk plus niet. Wo doen du en ik dat met zo'n dingen staat? Dat zijn die dingen wat de vriend ook wel brokken om mij en die en mijn waarde om ook te denken. En dan hebben we meest allen, en we worden gekend van de reden, maar we worden nu niet. Maar we worden meest al, we worden allen, gaan schwin met een rij van dingen opkomen wat we worden zeggen. Dit lees ik niet, dit zit me schwierig, dit zit me donker. Jant, some van jullie zeggen, je hoort met negatieve gedanken je toch. Zo, wanneer we dat nu worden wedernemen, dan worden we de teruggaan naar die persoon en worden we vragen, zo wat dacht je te jaren tijd als je veel negatief denken deed? Wel, we kunnen ons het meest even halen, dat zo'n persoon wordt te jaren tijd gedacht, dat deze dingen worden helemaal schaffen. Met mijn dingen wordt niet schaffen worden, dit wordt niet, ja, wordt alles wordt zwart en donker laten. Maar nu dat hij zei, nu denken ze niet meer negatief, oder wenn es nicht so sei, dann weit wie du mit voort, dat nu denken die anders, wanneer die over zichzelf denken, ook even wanneer in de toekomst denken. En zo, wat du en ik met onze gedanken denken doen, oder wat we antwoorden, hoe we nog immer am Schwachheid zijn, dat is een wichtige zaak, hoe we dat handelen doen. Zo, de timer van jou is, ik dan dat zo stit. Ach, wenn ich könnte sein wie du. Dat ga ik uit een Engelse lied, dat op Engelse lied dat zegt, zo staat, all to be like thee. Zo die schrijven in het lied, die brengt het eruit, ach, wanneer ik ook kan zijn als du bent. Zo, dat gaan we naar 1 Johannes, het 3e kapitel. Wanneer je een Bibel met hebt, check maar naar dem vers. Den kan je eventueel al uitwendig, wanneer je dem schwere zijn. Maar de vers zegt, immer nog dat wat hij zei, dat du en ik nog ganz klein en jong werden, of als grofers nog ganz klein en jong werden. Dan zei de vers dit al, 1 Johannes, het 3e kapitel, de 2e vers. En ik zei manchmal dus dit, wanneer ik in de Bibel lees, dan ga je waarschijnlijk alle gehoord, dat nu ga je in de Bibel de meestal op. Bij 1 Johannes, het 3e kapitel, de 2e vers. Ik wonder manchmal, wie van jullie gelooft dat?
wat de tweede vers zei. Kom irgendwem zeggen, als je irgendwer in de kerk wat dat geloven heeft, wat de vers zei. Kan je zeggen, als je werkt, geloof je dat? Wanneer je gelooft, moet je de hand opheffen. Geloofst du wat 1 Johannes het 3 kapitel 2 vers zei? En geloofst du dat, of kijkst du naar dat en zegt, dit is ook plus de nieuwigheid van deze en daar. Vielleicht ja, vielleicht niet. We weten niets meer. Nee, ons sparen die dingen. We hier manchmal hoor je nu de nieuwigheden. En manchmal weten we dat sogar. Oh, nu wordt alles wordt wat bekend gemaakt. Dat is niet meer waarheid. De schlimme zaak is, wanneer ik in de Bijbel met eenmaal met die dan ook omvang te lezen, dat dit vers lees ik, maar ik had het niet klaar, dat het staat is. Zo, 1 Johannes 3 kapitel 2 vers zegt, het staat, lieve vriend, we zijn nu al God zijn kinderen. Daar heb ik niet een probleem met, wanneer du bekeerd bent, dan is het plus krachtig rest. Du bent nu al God zijn kind. Dat is aber nog niet ver een dag gekomen wat we nu hier zijn worden. Zo, we weten dat is plus nog niet ver een dag. We weten dat we komen in de eeuwigheid neer en we lezen wat. En dat is nog niet ver een dag wat we zijn worden. Wij, en dan willen we den vers weer lezen. We weten aber. Dat is wat ik lees van 1 Johannes. Dat zegt immer waar we weten. Daar ben vrouwtje, geloven ik en doe dit. Wanneer ik en doe dit geloven, dan weten we wat. Wat is er wat we weten? We weten aber, wanneer hij komen wordt, dan worden we zo zijn als hij is. En we worden zo zijn als hij is. Zo, trek naar mijn eerste vrouw. Wanneer du kus wat änderen en die, dat du die was beter veilig, dus de eerste vrouw weer, wat moest du änderen? Dat zijn goud. Dat zijn goud wat je opnamen, we worden alle hakken wat opnamen. En dat is ook alle goud. We willen door nu niet van dat weer reden, maar wat we willen denken is dit. We hebben alle sterke in ons leven wat we beständig arbeiden doen. En we willen die änderen. En dat is ook raar. Maar waar de vrouw is, zo dat we doen ik ons schaffen doen. En we schaffen met dat het zal änderen. En dat op zo'n wijze dat we dollar en dollar ontvangen Jezus te lijken. Dat is de grote vrouw. Zo, want ik en u kunnen alles zo traag änderen als wat we worden gleichen. En wie dat dan worden alle gekregen hebben en ons niet werkelijk dollar Jezus lijken deed, dan had dat niet. Dan zou we überhaupt niet met zwaar, really niet. Maar, en hier is waarom, because we weten dat een dag, dan worden we kracht zo zijn als Jezus is. Dat is wat we groot lezen deden. We weten, maar, dat we worden zo zijn als hij is. En zo wil ik ons wel op gedanken brengen, want ik nu beständig in mijn leven zal on irgendwat druk maken en schaffen met wat mij werkelijk mijn leven behinderd heeft. En nu reden we hier, we worden naar deze andere vers komen en ik schaf met alles wat ik kan om zijn wat traag te änderen. En dan op den dag, wanneer ik wil God zijn, dan zegt het, dan wil we zo zijn als hij is. Wanneer ik alles wat ik geschaft heb, op den dag waarin word, dit heeft alle niets voor dat te doen. Dan moet we zeggen, mens, dat is een waargesmeten tijd. En mijn jaren op deze wereld heb ik geschaft om nogmaals zijn te weer te komen. En dat kan ik nu zeggen, dat heeft niets gehad. Zo we leven van de en die tijd. Daarom zeg ik juist dat het niet meer erg, want ik en u worden manchmal gleichen, want ons anders zet ons staat. Ik geloof niet dat dat erg is, maar wanneer het wordt geen erg worden is, want ik juist nu wat schaffen doe, wat over niet zich meer en meer met Jezus lijken deed. Zo some van ons hebben een schofhoor, de anderen hebben ganz weinig. Dat is een exempel. Maar dat krijgt niet uit. Ons komt bij, zei Jezus lijken bij deze dag. Zo dan kan ik dat niet ten grote ding merken. Goed. Dat heeft mij allemaal zo'n stad. Ik feil dat en ik geloof, je hebt ook van dit gefeild. En dat is dat andere mensen, die hebben dat beter. Die zijn al wieder gekomen.
Die sind, wenn ich sage, die hat beter, dann rede ich nicht bloß von irdischen Sachen, aber dann rede ich von, dort wie kicken vielleicht, you know what, ich weiß nicht, wo jeder das habe. Ich und meine Frau sitzen manchmal hier in der Kirche und dann kicken wir nur Jünd, okay? Und dann vor wir in den Haus, dann sagen wir manchmal, man, wenn wir auch so eine schmacke Familie, so eine fein belehrte Kinder haben, uns so von Jünd haben. Und wundern wir manchmal, wo tun die Lieder? Und dann fangen wir uns, dann kommt das drauf an, dass wir uns anfangen, sich in unser Leben lernen zu lassen, und wir waren uns einig, dass mit uns erst zum Schämen, mit uns hält das mal ganz wenig an. Und you know what, über den, dann kommen wir noch mal durch, wenig mal, was kommt drauf an, dass mit uns wird wahrscheinlich never schaffen. No, Janelied, die hat es so viel besser. Wir fangen an, moedloos oder moedlees te mang te worden. Jan mijn vrouw is immer moedig en ik zie kemel. En Jan man is zo wijs en ik kan het veel ik zie niet. En we vergelijken ons en worden door man moedlees. Vielleicht doe je kemel, maar bij mij is dit een ding, maar wat ik schaffen moet. Zo schwindet een mens, wat dort komt, dat hij immer wordt ze denken, dat met mij wordt dat kemel schaffen. Dan is het dus juist en een district lach nemen en dat wordt dies te blijven zolang als je denkt, zolang als je leeft. Ik hoorste veel nou en mij is dat wij, wanneer een mens zo'n dingen zegt als dat dit wordt niemals schaffen, of dit wordt al helemaal beter worden, of irgendwo denkt wij, dat is een district lach. Ik wil niet zeggen dat niemand kan zo wat geven, maar in ons leven, als Christus zijn kinderen, dan zijn we kemel en zijn leeuw. Zo wat ik wil zeggen is, want ik en du over een schwierigheden zijn, en dat is werkelijk troubelig met wat we omgaan. En ons dan moet we zeggen, te mij en die moet zeggen kunnen, dat du was een dag was du alles voorbij zijn, en dan was du zo zijn als Jezus is. Dan weten we en ik ganz neef, dat tussen nu en den dag, dat weten we niet wat alles is, maar we weten alle dat we komen wohan, wo dat waar wat ganz klaar zijn en dat wordt veel beter zijn dan het nu is. Zo dan hebben we hoopning. Krijgen we wanneer ook nog deze lach zit, maar nu hebben we hoopning. Nu weten we dat we komen nog bij het licht. Wanneer we daar een tunnel voeren, op onze reis, eenmaal daar een tunnel laat påweg terug, dan is het zwart diesta, want die hadden licht erbij, so dan is het door niet diesta, maar evens bloos ganz zwart diesta. En hij wordt er wellig boos zich neer, because hij heeft volle vertrouwen dat we komen eieren laten wat eruit. En ons leven, wanneer du en zo'n type is, dat die zo feilt, dat ik zie hier op Emma nu en dit lach ben, dan best du ganz absoluut falsch en die gedanken. Keiner van ons is en zo'n leeuw als dat. Alle van ons, en wie weten dit, dat we vroeger eerst weer het leven doen, maar du en ik, wie weten dat van jou, dat du en ik worden een dag krachtig zullen zijn als Jezus. Because de Bijbel zegt ons dat. Ruim maar het 8e kapitel, en dit is een gouden kapitel, aan dit thema gedacht. Ik wil dus 3 versen uitnemen. Ik wil die nu op Hoogdienst lezen, want ik kon het een beetje beter. Op de 18e vers zegt dit, denn ich halte es dafür, dass dieser Zeit Leiden der Herrlichkeit nicht wert sei, die an uns soll offenbart werden. So wir sind nu in so einer Leeuwbane, wo dort sich manchmal schwer feilen hat, aber das ist es auch nicht im Vergleich, das man schütt. Aber dann nach kommen der 21. Vers, dann auch die Kreatur wird frei werden. Some von ihnen sagen, je wieder gepleugd mit negatieve Gedanken. Der nächste ist vielleicht gepleugd mit depressed. Dat is de creatuur. Dat is van wat het reden is, wanneer je redt van creatuur. Die wordt ook vrij worden. En wie loeren dan nu? En de 29. vers zegt, denn welche zuvor gesehen hat, die hat auch verordnet, dass sie gleich sein sollten dem Ebenbilde seines Sohnes. Dat is dat wat du en ik weten doen, dat du en ik voor een dag krachtig zullen zijn als Jezus. Die dag die komt. Dat is ganz sicher dat de dag komt. Zo wanneer du van jou hier zit, du kannst einfach plus mal nur die in het vlees checken. Dan kannst du feilen, dan hast du gefouderd, du hast dat geboot en du wirst dat wieder blijven bij dat een ordning houden. Dat vlees wat du van jou zit, dat wordt een dag weg zijn. En dan worden du en ik zijn, dat wordt ons wat Jezus gelijkstellen.
Ik vraag me daartoe dat dit wat schalf is echt te verstaan is, dat den dag van wie worden God zijn. En wie worden zijn? Hier op zegt, ik wil met mijn ogen God zijn. En dan worden we echt tot en ons veilen. Ik weet niet wat de nieuwe mens krijgt wat zijn, maar dan worden we tot en ons veilen. Nu is alles eeuwig. Nu zie ik zoals hij is. Deze creatuur, maar wat we van jou te handelen hebben, dat is ons bestendig im Stich. En zo den dag van du en ik, maar immer wordt het uit des Charpa ruit, dan worden we een nieuwe Charpa. Du wordt toch immer nog diezelfde zijn. Du wordt naar hemel komen, du wordt in de gegenwart Jezus zijn, wanneer du en ik hem geloven blijven. Zodat, wanneer ik ook een nieuwe Charpa heb, het stil ik. Of dat het stil du. En wie worden dan zo zijn als hij is. Zo laat me sluiten met deze vieren. Ik wil van jou nog eenmaal warm hart leiden. Geloof dat. Maar du was een van deze deel kracht zo zijn als Jezus. Geloof je dat? God zegen je.